Locadia toch maar weer terug naar de linkerkant. En ook Bergwijn weer terug naar zijn eigen kant. Van afstand van Ginkel. Ja, dat kan niet. Hij heeft een mooie trap. Brenet. Krijgt die bal goed voor, maar de Jong krijgt zijn hoofd er wel tegenaan. Dat dit de laatste seconden zijn van de eerste helft. De conclusie, een laag tempo van de kant van PSV. En ook nog niet het resultaat. Evenals Boszkai. En die laatste neemt hem. Boszkai! Hier komt de onbedoelde mogelijkheid. En die bal gaat er niet in. Bergwijn heeft pech. Een karambolage is het gevolg van zijn schot. Het doet een beetje denken aan de situatie waarin Van der Beek gisteren verzeild raakte bij de treffer die hij maakte tegen Nice. Maar die kreeg de tijd om die bal geplaatst en beheerst met de binnenkant te nemen. Bergwijn op zich niet slecht. Trapt hem heel hard. Mogelijkheid voor de Eindhovenaren.